Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijsma en Friesland Lease. Welkom bij de geervetting van het Fries kampioenschap Vierleppen 2020 in Weensum. Een bijzonder kampioenschap, want we houden het net in augustus, maar in het eerste weekend van september. En er binnen net volle tribunes, maar met 250 mensen die het uitnodigen binnen om hierbij te wezen. En dat had vanzelf alles te krijgen met corona. Maar de wedstrijden die blijven hetzelfde. 3 voorronden in 5 klassen. En we zien nog eerst naar de hoogtepunten uit de voorronde. Pietrix Westra, die moet gaan nog plaatsen voor de finales nummer 12 van het klassement. Ken je het ik Fries kampioen worden, maar moest eerst wel naar die finale daar, Pietrix. En dat moet nou gebeuren. Lopen is goed. Is goed. En het klimmen zie ik het echt heel goed. En je komt misschien wel bij en lieren door. Zo'n woerdend balsje hinnen. Ja. Mijn gevoel nog iets te betieren de stok, want ze voelt wat naar onder. Maar dit is voorlopig even heerlijk voor Pietrix. Want zij neemt de leiding hoor bij de Famkes. 14 meter 57. Op het tweede plak Hanneke Westert, 14 20. En Inger Haanstra, de dame in de Frieske trui, nog correct in die finale op het derde plak, 13 meter Santje. Ja, en wat had Wisse Broekstra in gedacht nieuwt. De man die zijn persoonlijk record dit hier opschroeven naar 1992. Hij die dat samen op een Trollewijkse dij in Boetenpost. Nee, dat die in het weekend. Maar ik zei ze, Hannes Carion en ik zitten naast elkaar. Het weer nog lang geen perfecte sprong, dus we zijn eigenlijk verrast hoe vier het weer. En hier komt aardig erbij, hè? Wie daar staat Sjurrezoon, hoppakee, over de lijnen. Dit is de Broekstra, hadden we hem kennen. Precies. 1828, dat is een FK-record. Douwe Abma is daar de tweede met 16:30 en Wietse Steensma completeert de finalisten met 16 meter halve. Minne Smit. Ik zou de top hoe nemen daar, hè? Riemer Durk Krol, ze krijgt 1681, die het de leiding gewoon. Ja, maar deze jongen had ik een PR van hoe de 18 meter en die sjocht die afstanden staan natuurlijk. Jongens. Ja. Dit is trainingsafstand. Dit ligt het beter. Als die een beetje recht gaat. Het beter. Ja, dit is de nieuwe leider. Hij neemt voet de leiding oer van Riemer Durk Krol. Dit gaat oer de centimeter, denk ik. Ja. Santje 63 keurig. Riemer Durk Krol. Tweede met Santje 33. En Rutger Haanstra op het nipperke toch nog in die finale met Santje meter 24. Waar is Van der Wal? Wat een rare dribbel. En dat kost het haar de finale, hè? Onvoorstelbaar. En weer een Frieske trui. Boeten de finale. Eerst Marijn Poijs bij de vrouwen. Als echt naar in actie komt. Want daar is nou de leidende afstand van Tessa Kramer, 14:51. Ja. En wat komt er dan op het boord voor Marijn Poijs? Want dat zullen net zo hele vier van aanwijzen, denk ik. Nee, het is, sterker nog, het is de leidende afstand. Zo, 14:59. Tweede plak daar Sigrid Bokma, 14:57. Zij is de tweede in het klassement. En Tessa Kramer is daar de nummer 3. Ik zit er gewoon net lekker in. Ik heb net lekker draafd. Ik ben een keer van de Shields, dus het werd er in rol eigenlijk nagenoeg. Daarna een dribbeltje, ja, dat is net meer dan te verwachten. Dat gaat je gewoon mentaal een beetje instaan. En ik vind het eigenlijk wel prima. Ik heb er wel vrede mee. Mooi dat het net vol, of vind ik zenuwen? Nou, meer gewoon dat het even net vol. En natuurlijk 2 weken pauze hadden. Je bent er een beetje uit, je kan net springen maar de goede stok. En ja, nee, dan is het seizoen veel te lang, 2 weken ouder doen. En dan moet je opeens nog een FK springen. En dan vind ik het wel prima, want het is gewoon net een normaal seizoen. Dus het is net dat ik nou echt per se veel dat ik iets mis of zo. Doe maar op naar het NK. Nou ja, precies. Dus we gaan nog even 2 weekjes mooi waren en wel eens een keer een fatsoenlijk trainen kennen. En dat kan wel helpen. Arne Galema, die maakt oer die 18:30 en dit zocht er heel goed. Hij docht het toch weer. Nou, dat zei ik wel, maar hij gaat een heel lijn uit koers en ik vrees dat het te min is. Nou. Tevens Hopma, Maat, oer die 19 meter. Ja, en dat kan hij normaal, maar dat zit er helemaal net in. Nee.
Bart Helmholt, 8,84. Drempelfinale, 8,86. Dat is een centimeter. Het zult toch net, Bart? Alles of niks. Het maakt alles worden of niks. En het wordt hem net. Hij de insprong, den komt al mis. Hij gliert een lied zo eentje. Dan is de macht kwijt. Dan is het gebeurd voordat het begint. En dan stapel je de verrassingen hun op en neer. Ja. Alles of niks voor Isbrand Galema. En het moet er een keer uitkomen en het komt er net uit. Sammy. Ja, sorry van mij. En dan is dit de meest merkwaardige finale die ik in al die jaren gezien heb. Ja. Alle favorieten sneuvelen. Alle man met 21 meter achter hun naam hebben. We zitten erbij, we schudden nooit en we kunnen het haast net lopen. En dat brengt dus bij de ongdomsklasse bij Bouke de Jong. Krijgt een mooie sprong van 1829. Nou, kinderen moeten hier een punt krijgen. Surres van een echte. Dit is zo een fantastisch uithalen. Die gaat echt net een jongetje een hele meter taal. Dit is een PR. Dit is een dik PR. Jongen, wat een hechte hier die man. Geweldig. Ja, wat dit invult hier in het auto, die is miljonair. Want waar hier toch dat Bouke de Jong, Bob Onsteensoel, met dat prachtige persoonlijke record van jongetje 70. Dat Age Hulder, ek oorgangsklasser, mijn jongetje 54 zijn beste seizoenprestatie deelzet. En in de top 8 komt Rutger Piersma, de tweede oorgangsklasser. De finale helft. Dat Nat Bronsma de eerste topklasser is, mijn jongetje 30. En dat ziet ze Bokma nog op het nipperke. 1886, 1 centimeter verder als Bart Helmholt. De finale compleet maakt. Ja, Isbrand Galema. Ja, de simpele vraag is, wat ging er mis? Ja, dat je hier staat, dat is een goed minnteken. Vorig jaar ook al buiten de finale. Eerste loopstap ik over de skans. Ik kan me herinneren, misschien ik dat vorig jaar ook al, weet ik niet. Maar dat is iets, ja, dat gebeurt eigenlijk nooit. Nou, daar heb ik nog wat les van. Maar het minste is, de eerste sprong is sowieso waai. Nou, het tweede, ja, dat is dan echt zo'n opbouwende basissprong. En dan, ja, dan moet het in de treden nog gebeuren. Nou, dat gebeurde net. Dus ja, dan is het echt super min. Hier dan bij zijn treden sprong ik in de holle zitten, no mat het. Nou, er giet wel wat in mijn Holland, maar ja, ik gun het mezelf wel. En alles, dus ik dacht, ik spring er makkelijk bij. En het kan gewoon wel ik, maar ik vlieg voor het scheef. Ja, ik dacht, wat ben je hier maar nog gang, het slaat helemaal nergens op. Denk je dan bij jezelf, ja. Nou ja, het is echt zoer dan even. Nou ja, zeer zo die oren tappen ik, ja, die balen. Dus het is gewoon, ja, min. Ja, het is, ik zei heel wees, want let eerlijk wezen. Het weer die seizoen te germen naar Brandsma, maar in de eerste plek toch die seizoen. Alles lukte, het vertrouwen straalde eraan. Ik zeg eigenlijk hier op het batten, ik nog wel een Isbrand steen met het vertrouwen niet zie, het ik het idee. Ja, nou ja, dat is de winst. Ik ben net weer omkroept als een hondje met een stuk tussen de poot. Ik heb gewoon vrij rond en vrij lept. Ik heb me goed gevoeld voor de wedstrijd, maar helemaal geen resultaat. Ja, ze willen lopen voor de willen, maar zo'n moment, ja. Ik wil gewoon dat ik een superseizoen heb. Ook zo'n dag dat ik snel dit heb. Ik ken zoveel meer. Ik ken zoveel meer bieren om deze wedstrijd dan dat je wat dient hebt. Dat vind ik echt, ja, vind ik wel jammer. Ja, en hoe kies je nou wij? Hoe lang wordt dit? Ja, nou, het is nou weer zoveel degradaties beter als dat je dan uit de stok en dan denk je van, nou, wat is dit? Maar ja, dit gebeurt ik en we hebben nog een NK. En nou ja, dat is in Burgen. Ik heb ook goede herinneringen aan die skans. Dus niks voor de Vlen, we knallen daar nog maar een keer aan. Wat kan soms vreemd wijzen? Het is heel goed. Nou ja, ik hoop dat Bouke altijd dan toch zo'n hartstikke gek FK is dat Bouke dan ik maar winnen. Bouke de Jong. Dan is het de meesten echt helemaal te gek. Isbrand, bedankt dat je er even staan. Ja, die heeft bij de status, hè. Ja, en dan staan we naar een toch wel hele wieze voorronde. Waarin illusies vervleenen, reputaties sneuvelen voor de finale. Er binnen nou toch nog een hele groep leppers die hoop je dat ze aan het eind van de dag met de Friese titel naar huis gaan. Een hulprodder kennen dat vergeten. We zullen zien hoe het aanrint.
wil de finale uiteenzetten met de sprong van Inger Haanstra. Nou nog in de Frieske trui, maar die is al kwijt. En zij verbetert haar net in deze finale. Dus zal het smieten op haar laatste finale sprong. Zorgen we nou bij de jongens Wietse Steensma. Ja, dat PR 1842, dat liept er hier in Weesum dit hier. Ja. En als hij dat nou weer docht, dan kan hij de finale op een kop zetten. Hij komt wel mooi heeg in een stok, maar gaat te 4 uit koers. En hij had dus nog 1 sprong om zijn positie te verbeteren. Sietse Bokma, brengt hij dan meteen in die finale hier. Dat zou lekker wezen. Wel lezen in. Maar komt toch 4, hè? Komt toch 4. Nou, en dit in de is buurt van dat balsje. Ja. Oei, oei, oei. Het moest nog een beetje vlug. Hij kon nog net lekker uitspringen, maar komt toch in de buurt van dat balsje. Ja. En die sprong wel net lekker trouwens, maar dat terzijde. Was het was juist bij Sietse Bokma is heel goed hij dit springt. Dat het de Wolf net krijgt verder is. Voor hem is het nog lang net de ultieme sprong. En dat weer met Bouke de Jong natuurlijk. By far de ultieme sprong. Maar goed. Even zien. Ja. Een nieuwe leider. 9 meter 75 en dan toch dus een nieuwe leider in de wedstrijd. Ja, dat is goed voor de finale. Met een 4 van perfecte sprong. Ja, absoluut. Ik te leger in. Moest dat toch. De nummer 4 van de finale is nou de nummer 1. Ja. En als dit de trend wordt van de finale, dan is het niet prima. Ja, dan wordt het leuk. En spannend, hè? Dat wollen we. Anneke Westert, ik zei weet het. Pieter X. Westra, die het 450 en zij 420. Dat is 30 centimeter. Nee, dat moet er nog even. Dat zit er in deze sprong net in. Voor Pieter X. Nee, voor Hanneke Westert. Nee, Inger Haanstra verbeteren haar niet. Krijgt naar wel naar 13,60, maar dat is nog steeds het tweede plak bij de Famkes. Ja, wie bij de jongens kleersteert, die verrassende Douwe Abma toch mooi op het tweede plak voorlopig. En bij de senioren steert Naart Bronsma. Ja, die staat al kleer. Ja, dat is er net wen dat de saboteer in de finale al in actie maakt. Want meestal steert hij laatst alweer naar laatste, maar ja, die doet meteen kleer. hij steert op dit moment gewoon 5e in de wedstrijd. Want Zwitser is hem voorbij. Ja. En die horen weer hem al voorbij. Wat ken ik motiverend worden? Juist van oké, Zwitser. De topklasses herstellen zich weer enigszins. Maar net de hele topklasse natuurlijk. Maar in ieder geval, er komt weer wat lijn in, zullen we maar zeggen. In de uitslag. Wordt dit dan de eerste 20 meter van de wedstrijd? Nee, dat wordt het net. Sammy. En dus groeit de spanning echt binar. Ja. Ja. Het is natuurlijk was zo, Frederik. Dan springt ik net niet op het 74, compleet op safe. Nee. Dus, Er moet enig risico in. precies. Nou. En dus zeggen we nee, de weersprong van Naart Bronsma. Ek de weersprong bij Douwe Abma. Ja, er moet wat wegen worden. En deze vrouw, deze dame, Famke mag zeggen, Pieter X. Westra, steert nog altijd op nummer 1. En maar 2 centimeter achter de glazen liepster. Oei. Oei, nee. Haar eerste sprong, wie ik zag, hè, dat ze die sprong volledig vergriemde. Ja. Dat ze nou werd. Maar goed, kwestie van concentreren, denk ik. Maar ik ga makkelijk praten. En het is natuurlijk de spanning van, oeh jongens, zoek op kop bloeien. Zoek Famkes kampioen worden. Goh, wat zou er in de holle van deze jongen omgaan. Ja, Wisse Broekstra. zonder het hem realiseren, dat vrees ik me een beetje jou. Zonder maar moet praten worden van blikse kaartjes, jongen. Dat kerst je, maar die zilveren een pols niet huis te gaan. Ik hoop het eigenlijk net, want hij Nee. moet hem gewoon focussen op zijn eigen techniek, op zijn eigen sprong. En als hij goed is, dan meldt hij hem vanzelf wel onder de top. Ja, dat is ik zo. Maar het kan me echt voorstellen dat er het wel in de gaten had. En Ja. dan kan het echt verlamjend werken natuurlijk. En die in de orde net, ik werd van Wisse, als die een beetje opkiedelt, dat vindt hij wel lekker. Hè? Dan, ik denk dat Wisse er wel op kijkt. Zo van oké, dat zou wat wijzen. Mooi brutsen 10. Ja, het is zo wel een verhaal wijzen van In die letter. zin weer er enigszins pikeert dat hij juist er in het Philip Café net echt on het Wordwest is, neemt is. Maar ja, dat gaat natuurlijk een beetje door de maal in de vrouwen. En een oerke is maar een oerke. Ja. Maar aan de andere kant, ja, het
stiekelt hem al. Ja. En dat kan ik een mooie prijs opsmieten. Ja, Rutger Piersma. Zit ik te zien. Mijn PR 2014, daar zoek je het eerste maar wezen. Zeker. En dat lept er hier ook. Op het FK. Ja, maar toch het Rutger het Jood, heeft zijn beste seizoenprestatie van Jood weer 1852. Nou, dan springt Jood 39. En dit ziet er goed uit. Ja, dit ziet er prima uit. Kunnen hem rug horen? Nee, jammer. Maar hij heeft bal verder, denk ik. Nou. Zo, dit is verder. Ja, dit is verder, denk ik. Jongen, dan wordt die finale alsnog op een kop zet, Jerry, hè? En binnen deze man niet in eerst denken van jongens, het kan Jood. Had het ooit kennis Jood, want dit gaat aardig. Ik denk dat verder is. Ja, hele hege jongetje. Mr. Broekstra, kan die al vlammen? Nee, nog net. Hij kan nog net verder. Hij had nog een sprong te goede. Zo, 20 meter hier. De eerste 20 meter. En hij docht het op het moment dat het vleet direct hier op het FK in de finale. En nou kan die sprong wel eens heel koud worden. Nou, in ieder geval de 20 meter ervoor. Dat is aardig. Het spel stiert op scherp. Ja. Ja, Tessa Kramer zit er echt deun op. Ja, 50, 10 centimeter erbij, dat is de eerste. Precies. En dit zult er net Ja, dit ziet er heel goed uit. Het Het prima staat heel uit. veel steen. Ja! Hoe de 50 meter. Richting de 50 meter in Ja. elk geval. Ik denk dat het gelijk haast, Hendrik Murk. Geweest, ja, dat... Jongen, hoe vier het zij de stok heeft, hoe heeg het ze ziet. En nog steeds vleugel, hoor. Ja, Maar zij kent die stok Safir ha, omdat ze zo'n geweldige loop had. Precies. En dat is puur ineens natuurlijk. ja, we zijn dan één stok, hoor. Ja, Wat zei ik een keer echt de tiert om. Wat maar die stok te dwan. Nou, dan zit er ik een hele dikke 16 centimeter sprong in. maar dit ben wel de finale zoals ze bedoeld binnen. Namelijk spanning, kop oer kop, wisselen van posities. Ja, 50 meter 15. Ja, Hier is het helemaal gelijk. De eerste 50 meter sprong is een feit bij de vrouwen. En dat jouwt wat extra glans aan deze wedstrijd. en hier zien we... Maar Jere, Ik Rutger, hij loopt de stok mooi rug. ik nog net eens in top. Nee. Ik nog een eindje uit koers. En dan shutter, Meteen, ik ben voorbij het bal zitten. Eén is die dat Meteen in de gaten net in het Jepper zelf. Prachtige beelden daarvan. En dan kan je dus ik dat feestje beginnen te vieren. En maar nou wacht je wat er gebeuren gaat. Ja, dan moet je best even voor u blazen. Jongen. Hartstikke idee, ja. Waar Joet het toto goed had, die had maar gewoon wat lukraak invult. Ja, die had er geen verstand van. Daar komt het op del. Want hier is die het aangehuldigd. En die had echt een PR van roem over de 20 meter. Ja. Dat is even lean. Dat sleepte er namelijk al als junior. 2041. Ja. Maar waarom zou het Joet net nog een keer kennen? Hij had sowieso al een gouden dij, want hij weet dat hij de top 8 binnen is. Hij mij om het NK meedoen aan. En kende het nog wat meer glans aan. Nee, die kreeg hem net op de punt. De hechte hetter, absoluut. De beurt, Ja. maar het jasjes te vier. Nou, wat wordt het antwoord van Sigrid Bokma bij de vrouwen? Kind zij voor ek over die 15 meter. Nou, had ze hem rug. Zeker het scheef. Zeker het scheef. Het is nog wel een aardig eind, maar... Ja, ziet mooi heeg. Ja, en dan staat er op de middelste baan Rutger Haanstra toch echt op een voor hem vreemde positie. Namelijk, hij maakt als eerste. Had die hem rug, dan komt hij ik 4. Ja, Ja, dat zeker. Die neemt de leiding hoor in de jongensgroep. Ja, dat liep het er wel op. Ja, Dick. Want het reden baltjes van de jongens en die gele. Ah, Nee, sorry. Ja, het reden baltjes van de junioren. ja, daar zit een dikke in, hè. Die looi op zontje 63. Ja, ik doe het 18 meter. Ja, Oedeline. Nou, dat is toch netjes voor Rutger Haanstra. De leider in het klassement. Dan is dit in elk geval een finale waar van alles nog verhoord. Ja, En daarvoor is het bedoeld. 18 meter 16 is de nieuwe leidende afstand bij de junioren van Rutger Haanstra. ja. Nou, maar dat is wel heel leuk in zijn finale. Dat er van alles gebeurt. Bij de vrouwen, 15 meter 15. Tessa Kramer, nieuwe leidster. Bij de junioren, Rutger Haanstra, 18 meter 16. Nieuwe leider. Bij de senioren, Rutger Piersma, 20-01. Nieuwe leider. Dat binnen dingen. Zou we graag een finale zien. Een beetje stuivertje wisseling. En dat ze elkaar ik
nou 4 afstand talloeken als het ware. Ja, deze Bouke de Jong, die had natuurlijk sowieso al een wereldwedstrijd. Want dat PR dat neemt net Ian hem eraan. Maar ja, hij stierde mij op nummer 1. En we zijn 3 sprong verder in de finale. En hij stiert gewoon te redden. Ja. Ja. Dus zij kent ik weer in. Zij kent ik weer in. Maar goed. Nee, hij geleerd wordt al. Dat corrigeer je eigenlijk niet meer. Nee. Hij had nog 1 sprong te goede. En hij had kramp in het teen zat te zien. Ja, de kramp zit erin. Dat is vervelend. Dus even EHBO misschien, of even help. Nou, ja, ik ken nog sneer, maar... Hier zijn we Riemer, Dirk, Krol. Ken die in de junior voor een antwoord Jan op die 18 meter? Nee, die gaat uit koers. Maar dan is het op zich al opmerkelijk dat in die middelste batten dat er het dielenbalsje van die jongens eerder leidt als het balsje van de junioren. Precies, van die 18 afgetoord. Maureen Poys, toch? Ja. Maureen Poys. Zij wie natuurlijk de nummer 1. Ik kom weg 4, hè? Ja. Zet een sokkel in die in zetten zien. Op een of andere manier. Heel wel. Ja. Want ja, zij begon als leidster onder deze finale, maar is inhellen toch deze Kramer. Maar stiert nog al die tweede. Ja, en dit zeggen net verkeerd uit. Ik zoek rechts deze. Je krijgt de vlot. Ja, maar ten net als thuis zit een stuk angst in, want dat zet wel even op tater gekregen natuurlijk. Maar die tweede sprong. Nee, beloof nog wel wat voor de tweede finale sprong. Dan kan je er nog een keer voor gaan. Dan hebben we nog 1 finale sprong te goede, zodat we naar de tweede ronde gaan. En die sprong die komt van Minne Smit van de junioren. Dit is echt een mooi shot trouwens, Frederik. Ja. Sorry dat ik die even onderbreek. Ja, dit zijn daar zit je dan. De aanvallers. De mensen die de finale heel verrassend misten. Die op een grote totenformulier invult stingen. Dan ben het alweer Heidenskip. Leden van de afdeling het Heidenskip. Maar ik weet ook steeds het Heidenskip is. Ik gaf leverancier bij de senioren natuurlijk. Ja. 4 van de 4 finalisten binnen uiteindelijk naar volleyhappers van die vereniging. Aangehuldigd is wat dat betreft de vreemde eet in de bijt. De Burgemer. Van Burgum. Maar via dus... ja, in dit wel een plaatsje. Dat stinkt jongens. Er zitten toch een paar Frieske truien. Ja. Heid Jimmo Smit, die coacht. Ja. Zo'n Minne Smit. Bart Hellemold, die is echt net wend om finales te missen. Hey. Al had het de fjouwer in Rutlijn. Let we wel wezen, hij is natuurlijk weer uiteindelijk zet. Stiert gewoon keurig treden in het klassement. Dat is een prestatie op zich naar fjouwer hier. Absoluut. Hier op de waan naar de Fiesta afstaan dit seizoen. Ja, nee. Maar nou gewoon boeten het podium. Ja. En dat is eigenlijk voor de sport ook wel weer een goed teken. Dat de rest wel verder gaat. Klopt. Dat ben ik helemaal niet eens. Hanneke Wester die begint al... Nee, ik denk dat hij maar die oer springen. Ik lik het zo, maar die gaat er weer in. Precies, maar ja, die mocht oer springen. Dat is, waarom weten wij net, hoor ik net alles te weten, Frederik en ik. Maar... Dat hebben we dan even mist. Ja, maar ze mocht oer springen. En... Smit had geen meestal. Nou, Minne Smit is de laatste finalist van de eerste ronde. En kan hij antwoordje? Nou. Nee, dat kan hij net. Matt Werje komt voor de vrouwensbatten in het water. Nou, vlug omklaaien. Ja. Want hij is nog altijd in de running voor die juniorentitel. Als Silder dan wel uit de slof zitten matten. Ja, dat brengt dus bij Inger Haanstra, want dit is haar laatste kans om die prijs nog te pakken. En dat slag het net. Dus daar is één ding duidelijk. Het derde prijs bij de categorie Famkes, die gaat dit hier naar Inger Haanstra. Want zij kan net meer vooruitgang boeken. Wietse Steensma, ik zie de eerste kans op de Frieske jongenstitel. Die had er natuurlijk nog lang net uit zijn holle zetten. Richting de 1828. Maar dat gaat net gebeuren. Nee, en dan zit hij in de wachtkamer, want hij stiert voorlopig tweede. Hij verbetert hem naar 1691, is daarmee verder als Douwe Abma. Ja. En tweede is natuurlijk echt net min in zijn laatste hier bij de jongens. Het is wel zilver op een FK. Precies. Ja, en wat Silder toch ziet zijn bok maar heen gaan. Die hier natuurlijk een heerlijk begin van die finale. Maar is de koppositie al kwijt? Ja.
Maar had ik nog een rek in zijn sprong? Is het genoeg? Nee, het is net genoeg. Het is wel over een jongetje meter, maar het is geen 20 meter. En dus is Sietse Bokma echt clear dit seizoen hier op het FK al het eerst. Ja, de 3 ging weer, maar hij heeft net de tijd te nodig. Het die stok met even stilstaan. En dat doet er net. Even meer tijd. Hè. En dan is dit een reactie wat logisch is. Nee, berusting. Bij Sietse. Ja, schouderklopje van Isbrand. Als hij best niet, jongen. Clubgenoot. Ja, hij is de meeste in de finale hel. Dat is al heel wat. Precies. Nou, Hanneke Westert. Ja, die moest daar rap omstroepen. Voor haar tweede finale sprong. Ja. Wat er maar de eerste weer, weten we net. De tweede gang ze te wetter. En dit is haar laatste kans nog op goud. En dan maakt het een hele die kant uit. En het ziet er wel dreigend uit, maar het is te min. Zo. En dan is daar de eerste Frieske kampioenen bekend. Ja, want dat wordt Pietrix Westra met die prachtige 450 en nog een sprong te goede. Zij wint net alleen nog de Frieske trui. Waarom? Nee, die pakt van jeutje inderdaad. Maar pakt echt de Frieske titel bij de Famkes en Wawit. Een dubbelslag. Ja, dat is wel ze nog een beetje druk Jaan op die vrouwensfinale. Want mocht zij oer die 15-15 heen gaan, dan worden die echt nog ontwerk zet. Precies. Maar dat is wel heel lekker. Dus en het klassement winst. Toch? Ik een absolute haatprijs natuurlijk zijn seizoen. Ja, die had een tandij hoor je. Ja. Die piekt op het juiste moment. En normaal is dat nooit de laatste wedstrijd. Is het FK natuurlijk nooit de laatste wedstrijd van het seizoen. Maar dit hier is oors. Ja. Dus eigenlijk heel stiekem waar pakt ze die. In de orde klassen wie de vastsprong van de leiders in het klassement of Zagrut. Die wint net met achterhelling. Maar bij de Famkes dus wel. En Pietrix die snoept hem krek voor de neus van Inger Haastra mooi. Douwe Abma. Ja. Stier, tweede is intussen treden. En daar blijft het ook bij, want hij maakt te volle wegen hier. En dat betekent dat ik daar de Frieske kampioen bekend is. Wisse Broekstra. Met het FK-record van 18,28 meter pakt hij in zijn laatste hier bij de jongens de Frieske titel. En had hij nog een sprong te goede. En die sprong, die zou hij zomaar legendarisch meisje kennen. Want mocht hij 20 meter te waar springen, Ja. wat niet onmogelijk is, Nee. zou hij zelfs nog een gooi doen kennen als jongetje naar de zilveren pons. Ja. Eerst Pietrix Westra, want ja, haar PR is 15.04. Nou, waarom zie je net wat weg? Want de titels binnen al binnen. Dit is een bonussprong. Dus val die vrouw je maar aan. Waarom net? Loopt ze er goed uit. Ja, nou heeft ze wel beter beet. Maar ze gaat te vlug hoor. Maar het zal haar vast werden, want zij pakt hier de Frieske titel in mensen. Bij de Famkes. Bij uiteindelijk een keurige afstand van 14,57. Ja. Nat Bransma, hij had de polstok inmiddels in het wetter zetten. Ja, Vliene, eerst hier maar dezelfde druk. Want echt toen stier hij net op het bovenste treedje. Toen moest hij oer maar liefst 21-39 gaan. Dat weer altijd de winnende afstand was in welk FK dan ook. Maar hij flikte het toen bij 21-68. En dus weten we van deze man dat niks onmogelijk is. Maar Nee. het zou wel verschrikkelijk knap zijn dat er het jood wegflikte. Ja. Ken het? Ja, het kan zeker. Het kan meer dan dat Noord het kan, zou ik zeggen. Stom genoeg, ik weet net waarom, maar ik verwacht je dat er het dwang gaat. Dat is toch raar, dat gevoel heeft soms. Nou ja, hij had vaker snelheden dat hij er stiet als het mat. Ja, En dat je pieken kennen in de laatste finale sprong op een FK, ja. werd hij nou dus echt bestiert. Het zou zien treden zilveren pols worden kennen in 4 jaar tijd. Dat zou bijzonder wezen. Isbrand Galema zit er een keer tussen. Maar dat moet eerst nog wel even gebeuren. Dat we dat voorop De stellen. mat een protocol geven bij Nat Bransma en dat hè? gaat het net. Nee, En dat is een damer in de verrassing, want de Frieske kampioen van Vlienie hier wordt hier ontroond. Hij zit nog wel in de finale, maar mag de noven nemen bij het 4e plak. ja. Gis zit ze boek maar. Bransma, jongens. Nou,
Wisten dan. Wisse Broekstra. Wordt het een legendarische sprong van nee, dat wordt het net. Maar hij is wel de nieuwe Friese kampioen. Het is zijn tweede Friese titel bij de jongens. In stil, want hij verbetert het FK-record naar 1828. En kan hem takken hier. Maar een gereest had op meisje voor zijn debuut hier bij de junioren. Ja. Nou, Tessa Kramer. Ja, dan ben je niet een koprenner. De herintreedster. Ja, Jaren net leeft, wol aan atletiek dienen. Toch maar we hebben gang. Dik PR dit hier al. En nou in een bovenaan. Ja, en werden ze raket naar de andere kant. Ja, en stabiel heel dit door die 14 meter. Maar is nog steeds de nummer 1 voorlopig bij de vrouwen. En nou is het voor haar wachten. Want Sigrid Bokma en Maureen Poijs kennen haar nog van haar eerste Friese titel aanhouden. Ja, ze won ooit vanuit het niks de Nederlandse wielermannenprestatie. Toen ik een grote verrassing. 2 jaar te bek, dacht ik. Ja. Toen hield ik zoiets. Ja, als ik dit winnen kan, dan moet ik misschien toch wel weer serieus beginnen te vieren. Nou, dat heeft ze die. En waar weer resulteert dat nou in het winnen van de Glazen Liepster. En nou, ja. Rutger Piersma, waar je dat toch, dat die in zijn laatste finale sprong op nummer 1 stier. 20 meter in, de enige 20 meter hier op het FK. Dat is al verrassend. Vlak onder zijn PR. En nog net bovenin, hè? En nog steeds net bovenin, dus... Maar... Jongen, wat zit hij dicht bij een sensatie. Ja. Sprint een lekkere wedstrijd. Nee, dit keert terug. Ja. Ja, en dan begint het wachtje, want er komen nog 2 kanonnen. Ja. Age Hulder en Bouke de Jong, notabene zien oefeningsklassegenoten. Binnen de enige 2 die hem van zijn eerste Friese titel als senior al kennen. Ja. Nou, wat dit voorspelt hier, die is nou miljonair. Ik loop juist nog in het Vierliep Café. Er zijn nog een kanshebbers. De topklasses plus Age Hulder. Gast een PMS. Ja. Er zijn de stolve kanshebbers. Excuus Rutger. Die ja, big smile. Oei. Eigenlijk jet de junior natuurlijk krek met verder te springen dan een jongen. Wisse Broekstra het 1828. Rutger Haastra luidt onder leiding met 18,16 meter. Zo mooi wijs dat er net nog iets bij opspringen kon. Ik van hem zelf om die leidende positie wat te verstevigen. Dat schucht er wel goed uit. Dat schucht er heel aardig uit. Ja, komt binnen bal in de buurt. Precies. Nou, in elk geval docht hij wat hij er aan had. Want hij meldt hem absoluut bij de top. Solide. En je ziet het Bokma. Ja. 50-50 mag er gescoord worden. En dat wordt het net. Nee. Wel dreiging. Maar ik zei krek net genoeg tijd. En dat betekent 1830 Rutger Haastra. Dus morgen justitie verder. Dat vind ik toch aardig. Was die weet erin, maar dat is verder. Precies, baas Boppenbaas. En er bent natuurlijk 2 grote talenten. Want ik Rutger Haastra is nog maar eerst junior. Ja, Ik bedoel, die zal nog een soort maatje krijgen met Wisse Broekstra. Maar die 2 man kan elkaar in de toekomst opstuwen naar hoge hoogtes. Precies, grote talenten voor de toekomst. Maar het is een nadien bij de junioren, want Riemer, Dirk, Krol en Minne Smit kennen beide ek 4. Ja. Zij beide persoonlijk record van 1831. Alle 2. Dit hier sprongen. Dat is toch prachtig dat een baltje dan op 1830 ligt. Dus dat is bij de junioren wel heel aardig. Eerst attentie voor Age Hulder. De man die na 2 jaar toch het leppen weer oppikte. In de 2e klasse begon. Toen topklasser waard. Even in een wedstrijd in de oorlogsklasse leppen moest omdat hij daaruit degradeerde. Maar nou zien het dat hij wel degelijk meegaat naar het NK. En hier gewoon in de finale staat op het FK. 20-02 is genoeg voor de lerende positie. Maar dat springt direct net elke dag. Maar als je het kent, is Agel. Maar dan moet het nou gebeuren. En dan moet er meters meidje. Maar ik denk dat er tenminste niet krijgt. Nee, hè? Nee. En dat betekent dat er nog maar 1 man, Rutger Piersma, van die Friese titel al kent. En dat is de man die staat te stralen op het bad, Bouke de Jong. Maar eerst joggen we bij de junioren naar Riemer, Dirk, Krol. Intussen de nummer 3. Ja, en zeker in staat om die 1820 te bedwingen. Het moet even mooi zitten. Het moet even slaggie. De neef van Jesse Wolters. Neefke.
Omke Zezer. Een Omke Zezer. Maar hij rijdt het net op. Nee. Dus ook daar is nog één kandidaat om die Friese titel oer te nemen. Daar zal Minnesmit nog in actie komen. Wij sjoggen op de eerste batten bij Maureen Poys. Die als leidster de wedstrijd, die had een hele totale misgreep. Ja. En dan is daar echt de sensatie compleet. Ja, want het is Tessa Kramer die hier haar eerste Friese titel pakt. Ja. Jongen, dat is echt een daverende verrassing. Zeker. 15 meter 15. En Tegere en mij, Maureen Poys, ben zij de beide dames die weer omkwamen. Wat? En dus echt mij door. Maar Tessa Kramer, die neemt de Friese vrouwenstitel oer van haar clubgenote Marit van der Wal. Ze won hier een wedstrijd, Ingrid Scherk. Overtuigend, hè, met dat prachtige persoonlijke record. Ja. Dik in de 15 meter. Ja, 15,88. Ja, dat weer een hele beste. Nou, het zie je hier. Ja. Een verbetering. Maar En dit nou is dit. een mooie kampioene. Absoluut. En dat brengt dus bij de laatste lepper in de topklasse. En dat is een oorlogsklasse. Ja. Bouke de Jong, de sensatie van de voorronde. Njoontje zondag een dik persoonlijk record. Hij mij nog één keer in actie. Om te zien wat hij die 20 meter in je nog onvallen kan. Ja, waarom net? Ik bedoel dat je een jongetje zand springen kennen. Dan kennen misschien nog wel 30 centimeter bij. Maar het moet wel echt uit de kern komen dan. Bouke de Jong zit weer fantastisch in de start. Ja. Een hele lekkere wedstrijd. Komt oer een jongetje meter. Maar verzin het een daverend applaus. Want hij wie verantwoordelijk om de wedstrijd te meisje. Maar de titel dit heel verrassend naar deze man. Rutger Piersma. 20 meter in. Een sensationele oerwinning voor de man uit het Heidenskip. En hij is niet er. Hij kent zelfs. Ja, dit is niet te bevatten. Dit wordt het wel even van dit indaalt. Maar hij komt op de bordjes te staan in Weesum als winnaar van de senioren. Jongens. Sport is mooi. Om een sport soms ik verrassingen ken. En deze sympathieke Rutger Piersma. Die ging gewoon met de zilveren pols naar huis. Nou. Ja, er nog één sprong is er Prachtig, te gaan deze wedstrijd. En die is van deze man, Minne Smit, de thuisleper. De man die het als nummer 1 de finale ingang, maar nu op het tweede plak staat. Ken die nog een onval man? Minne Smit, Ja. beziekert het. Nee. Maar komt er kwad. Minne Smit eindigt op zilver. En dan is het Rutger Haanstra die toch nog mee de hoofdprijs onderhaald gaat. In zijn debuut hier als junior wint hij mij 18 meter 30 de Friese titel. En dan zijn alle titels bekend dit seizoen op het Friese front. En dan kunnen we stellen dat dit misschien wel een van de meest verrassende FK's van jaren is. Ik weet het wel zeker, Frederik. Maar goed, uiteindelijk binnen kampioen dan ik werd als zoiets, ja. Met name natuurlijk Rutger Piersma is de absolute verrassing. En wel de belangrijkste titel, want het gaat net van niks de strijd om de zilveren pols. We zullen even naar de eindstand van dit FK. De Famkes, daar staat Bob Owen, Pietrix Westra, 14,57 voor Hanneke Westert en voor Inger Haanstra. En Pietrix Westra staat bij Gerrit de Boer. Ja, Pietrix Westra, Ja. allereerst van harte gefeliciteerd. Ja, dankjewel. Ja, een totale verrassing is het net, maar hoe wordt hier rekening mee houden? Nou, de eerste 2 sprongen die wonen net. En dus er moest de laatste sprong nog gebeuren. En wie spannend, maar het dan al lukt. Toen wie is natuurlijk met die persoonlijke record nog altijd de beste van die groep. Ja, klopt. Ja, die zit van vader hier, maar die zit nog steeds. Tuurlijk. Ja. Ja. Maar hier is het gevoel dat als je kant van het kenjoert of werkt het zo net? Nou, je hoopt ze altijd wel, maar het is direct hoe de weersomstandigheden binnen, hoe het feels. Dus ik hier net op rekenen. Maar mooi dat het wel lukt. Is wel een idee, 50, dat kan hem wel eens wezen. Ja, nou, het zit er wat om, hè? Want iedereen kent wel springen. Als het maar goed in stocks is, dan kent iedereen het wel van mijn groep. Dus het zie je er wat om. Dan pakt het klassement, hè? Ja, klopt. Wat is het een fantastische seizoen worden. Ja, zeker. Hartstikke bedankt en gefeliciteerd. Ja, dankjewel.
Al dus een grootste winnares bij de vrouwen Pietrix Westra dit in haar thuisplak ook nog het NK te goede had. Dan de vrouwen, want daar is de verrassing natuurlijk ook enorm. Tessa Kramer wint hier met 15 meter 15 voor Maureen Poijs. Met 14,86 en Sigrid Bokma is derde nummer 3. Maar Tessa Kramer pakt de mooiste prijs uit haar carrière hier. Ja, Tessa Kramer, de mooiste prijs uit hun carrière wat er zijn. Ik denk dat dat wel klopt, hè? Ja, wel heel onverwacht. Ik kreeg als het tweede titel eigenlijk in mijn carrière. En deze weer liek onverwacht als de oren. Wat toch toen maar in de finale net hellen? Dit kan wel eens medaille worden? Het hiek wel hoop. En Oors hier ze misschien. Goed natuurlijk krijg ik nog niet de finale sprong worden, want Sigrid en Maureen moesten Sigrid en Marit moesten beide nog nooit mee. Dus ik dacht, dit wordt nog kennen wel krap worden. En dus ik dacht in de finale. En ik zit er steeds zo lekker in. En dan sta ik elke keer maar weer verder. En dan. De voelste me echt onvoer me op. Heug tempo erin. Ja, ik de eerste sprong net. Toen stond ik net lekker, dus dan heb ik hem wat verder voet zetten. Dan stak ik wat verder uit de hand. Dat ik wat meer tiert heb om die insprong te doen. En dan stond ik goed. En toen voelde ik elke keer goed. En kon ik het zien verder zetten. En dan ging er dus nog een linker hut door. Dus dat is wel lekker. En dan 16-15 del in de finale. Dan wordt het spannend in de holle. Ja, ik hier eigenlijk hoopte nog naar verder. Want het was net een perfecte sprong. Ik had wat meer tiert nodig had. Dus dat ik eigenlijk hoop de laatste sprong natuurlijk, daar ging ik voor. Maar toen bij de insprong ik al in de gaten, ik zit er net lekker in, dan heeft het geen zin om te springen. En dan is het spannend, want voor Sigrid en Maureen is het beide een prima afstand om te springen, maar het moet wel even gebeuren. Wat smiet hij de titel op? Ja, ik heb het uiteindelijk doen. Machtig, geniet je ervan. Ja, dankjewel. Ja, een verrassende winnares bij de vrouwen. Wat minder verrassend is misschien wel de winnaar bij de jongens. Want Wesse Broekstra wie een klasse apart dit hier. In zijn lijst hier bij de jongens wint hij hier met 18,28 meter. Dat is een FK-record. Roem voor Wietse Steensma en Douwe Abma. Dus Wesse Broekstra kent mij de Frieske titel. Tak hem hier mij opgeven hoofd naar de junioren. Wesse Broekstra, we troffen elkaar al even voor de wedstrijd. En nu stier je als Fries kampioen. Mooi. Ja, zeker is dat mooi. Ik kunt maar wat versprong. Nou, het al redelijk 4. Dus ja, zeker mooi. Maar wie is de wedstrijd die in de holle hier is? Nou ja, als je naar die wedstrijd moet pas ben je misschien een beetje verwend. Dan wil je altijd meer, maar ja, 18,32 of wat weer 18,28. Nou, dat is prima afstand toch? Ja, die vorige persoonlijke record weer 28,16, dus wat dat betreft 18,16, dus daar weer niks mis mee. Nee, precies. Het is mijn na 4 starten op een wedstrijd ooit, dus ben je wel tevreden. Maar de wist wel dat ze een grote kans maken om het te winnen, maar die 1828. Maar wie hoort de koers, ik had historisch terug gewoon de zilveren pols te pakken. Maar dan moest de 20 meter. Ja, maar ja, zo vier vooruit denk ik nog net. Nee. Ik denk meer aan de insprong, net aan de afstand denken, hem juist dit Philip Café heeft. Nou, zo probeer ik mijn zaak op te bouwen. Als je juist naar de eerste en tweede sprong. En treden, wat wie de treden, weet je dat nog? Daar had ik net meer opgeschreven hoeveel het weer. Nou, in ieder geval toen zit er opbouw in en die finale sprong er weer de opbouw eruit. Die insprong leek ergens op, dus dan moesten we een beetje van mijn geluk, die 5e nog, wat ik daar nog 4e word. Ja, Friese titel die telt gewoon, hè? Ja, die telt nog gelukkig nog wel, ja. Ja, nou, ik zou zeggen van harte gefeliciteerd ermee. En we verwachten van de tak nog volle meer. Ja, dankjewel. Ja, en dat brengt dus bij de junioren. En daar weer het een spannende strijd. Want het weer Rutger Haanstra die in de Frieske trui hebt het hele seizoen al de sterkste wie. Maar in de finale pas tot zijn beste afstand kwam. 18,30 meter levert hem de Frieske titel op. In zijn debuut hier bij de junioren. Voor Minne Smit met Santje 63 en Riemer Durkrol met Santje 33. Rutger Haanstra, Friesk kampioen. Ja, Rutger Haanstra, die in de buurt hier. Wat dat betreft hartstikke mooi. En we hier een beetje verwachten als klassementsleider. Maar dan maken ze het nog wel even spannend. Ja, de tweede ronde moest ik nog wel even naar de finale daar. En daarna nog de winnen. Dus vanzelfsprekend weet het al nog net. Maar ik ben blij dat het al gekleed is. Begint dat te spelen onder de wedstrijd? Dat denk ik, nou moet die sprong nog komen? Nou, ja, beetje won natuurlijk. Het is, na de eerste ronde ik dat nog net zo. Toen zie ik dat hij het op trui. Maar toen dacht ik van ja, ik zit wel lekker in de wedstrijd en kleer, het komt nog wel. Nou, toen het waar ik heb meegekomen, denk ik van ja, bliksem, nou moet het al even gebeuren. Ja, dan speelt het dat al even en dan krijg ik Santje gelukkig.
Dan pleert je uiteindelijk zo voor de finale. En dan in de finale die 18 section. Had je dan het gevoel het is binnen of toch nog net? Nee, bij de jongens hebben we een paar dat het vierder is. Dus wat dat betreft, dat wist dan het een en net wist. Maar je weet wel dat het voor beide een aardig eind is. Voor mij is beide 1 keer 18 meter sprong. Dus je weet het met er helemaal goed in. Maar wist ben je zeker net. En dat is voor jou natuurlijk. Toen wie is net de laatste springen. Dus dan moest nog echt even in de wachtkamer. Ja, dat is een spannend moment. Hij staat 2 sprongen achter die en dan is het maar hopen. En dan kan je niks meer doen. Maar die titel, die haast, die pakken ze die net meer af van het. Nee, gewoon. Ja, en dan de finale van de senioren. Een absurd richtje weer staan. 3 oegensklooster met Boppe on Rutger Piersma. In de finale van de tweede plak naar de eerste met 20-0 voor Sietse Bokman. Jochentje 75. Bouke de Jong, echt fantastisch in PR. Jochentje 70. Aangehulde de nummer 4, Jochentje 55. En Nart Bransma treedt uit de titelhouder met Jochentje 30. Rutger Piersma leert zijn beste wedstrijd in de dij dat het maat op het FK en is de nieuwe verrassende Friese kampioen. Rutger Piersma, nou hebben we in de voorbeschouwing een helpere naam nemen, die er net voorbij kwam. Hier is hem zelf wel in de holle. Nou, ik zei het juist nog voor de grap. Het is mijn vriendin. Ik zei, ik ben mooi Fries kampioen. Ik zei, geen twijfel mogelijk. En ja, dat zie je wat te gek natuurlijk. Want we gingen erover wie het op het podium komen zoeken. Nou, ik zei, ik kom op een plekje hier. En ja, daar sta je dan. En net alone. Ja, geweldig. En toen wisten we zelf dat toen die 20 meter kisten. Maar ja, om dat op zijn dag als je te doen, dat is natuurlijk altijd wel heel, ja, dat is moeilijk. Dat is heel moeilijk en ja, dat is een gevoel was, ja, ik heb die druk misschien wel nodig. En ja, hele hier geen goede sprong hang, geen hier zo'n 9 meter, 2 keer 18 meter sprongen. En dan die tweede sprong, nou, dat viel het wel goed. Vult al lekker erin. Ja, dan zit er nog 4 of 4 dichtbij. Ja, dan een stukje verder. En dan zit erbij, bij de 5. Ja, en dan moet het nog eens. Maar ja, dat is het plakje draaien. Ja, een vierlijper is nooit tevreden natuurlijk. Dus ja, toen die 20 meter. Ja, geweldig viel het. Ja, dat nooit op een juist moment weer weet het wel, hè? Ja, en liek als zwaar hier, ik ja, 20 veertje. Toen had ik eerder verwacht dat ik hem binnen zou, maar ja, het wie dit hier. Maar ja, dan springt die 20 hier, dan mag je nou een hulskoofd wachtje. Eigenlijk ja, maar zelf nog springen, maar dan mag je nou een hulskoofd wachtje. Hoe spannend wie je dat? Ja, dat is zenuwslopend natuurlijk. En dan was het net lopen. Maar op een gegeven moment, nou, je dat na het sprongen had, dan begin je al te denken van ik sta sowieso op het podium. En het eerste plekje, dat zou geweldig wezen. Ja, dan was het eigenlijk net conclusies loeken tot de laatste sprong. Dus ja, als de allerlaatste dan wist het zeker. Dan wist kampioen. En wat zei ze nou, niet vriendin? Ik zei het toch? Ik zei het toch. Ik vind je geweldig. Bedankt hè. En ja. Geniet je ervan met die prachtige Friese titel. Doe ik. Dank je wel. Ja, dit is hem hè. Daar doe je het voor. Nou, dan krijgt hij nog de zilveren pols nou straks erbij. Dit is dus de prijs voor het dagkampioenschap. Dit is het worken van Weesum. En dan krijg je nou nog een prijs voor de vierste sprong. En dit is voor de dames. Dit is de glazen lepster voor de vierste sprong bij de vrouwen. En die is dit hier. Heel verrassend voor Tessa Kramer, 15 meter 15. Zij pakt haar eerste FK-titel. En daar zit dus een mooie medaille van de provincie bij. Een zilveren medaille met 2 leeuwen, met het schild van Friesland. Dus die moest wel horen. Absolute ereprijs. Nou eens een keer net haar broerke Freek die op het heegste treedje stiert, maar nu blijft het in de familie bij Tessa. Dan nog een krans op Ursludik. Zitten we dan ook. Ja. Dus je brak die het nog willen erin. Dat is mooi. Ja, daar is dan die andere prachtige prijs vanzelfs. De wikselprijs, de zilveren pols. Dat je hem 3 keer op Riesen winnen. Of 5 keer in totaal in je carrière, dan mag je hem horen. Nou, dit is de eerste voor Rutger. Ja. En waar wit? Oh, 5 keer op rij. Hij kan al langer dan mooi. Dus, ja, zo hard is er nog net, hè? Ja. Iedereen zou 3 keer op rij wint net, want iedereen denkt, hoor hier heb ik hem. Ja. Nou, dit is hartstikke mooi.
En we hebben het redden. Het FK is weer... er zijn altijd weer winnaars. Maakt het net uit hoeveel favorieten eraf vallen. Er komen altijd wel weer oren goeien voor in het plak. Nou, en het geluk is, het FK is trok in. Ja, zeker. Want een protosporten binnen echt de stekker uit Lutsen. Er is net scootjeszield, het keersen is minimaal. Maar in elk geval is er lept. Dan maar mij wat minder publiek. Nee, maar dat zou ik wel door het karakter van leppen. Zijn stilwezen. En boze trog us hieren om. Vleen op wij zong het beste land van ieder. Het Frieske land vol eer en roem. Vleen dan en daver je vier in het roem. Die had de ere op Frieske groen. Vleen dan en daver je vier in het roem. Die had de ere op Frieske groen. Applaus voor de kampioen en applaus voor Klaskenauta. Die een prachtige vocale versie van het Frieske volkslied tentoonspreiden. Ja, wat heb je nog een soort talent, hè? Ik kan hartstikke goed zingen. Onvermoede kwaliteiten. En dan kunnen we vast even wennen aan het idee, want deze mensen mij hadden een jaar lang Fries kampioen nemen. En dat brengt dus toch zo'n beetje bij de eind van deze happening, dit nieuwere FK 2020. En dat zullen we dus even nijbeschouwen met uw analist Hendrik Murk-Haanstra en uw presentator Gerrit de Boer. Een heel apart kampioenschap hebben we hier zien. Dat kennen we was toch ook het even weten, Hendrik Murk. Hoe mag het nou samenvatten, dit kampioenschap? Ja, heel lastig. Maar ik denk verrassend. Dat wel een wut is wonderbaarlijk verrassend. En kampioen ben je uiteindelijk altijd verzinnen. Die gaan geschiedenisboeken in en dan ben je gewoon de beste klaar. Dus ervan genieten als kampioen zijnde. En meestal met je met de vreugde ik wel deelt, ja, dus dat komt best goed. En uiteindelijk pak ik toch nog een senior, in ieder geval de zilveren pols. Dat ligt dan, dat bloot in ieder geval gewoon. Het is net een junior of een jongen. Precies, dus dat is maar mooi. Ja. Essa eindigt een heel verrassend Fries kampioenschap met verrassende kampioen. Maar het weer toch bijzonder om te zien, omdat de spanning er aan het eind in zit. Wij hebben het met plezier voor jou maken en we hopen dat je de tak om hier wennen zullen. Ontjen. Dit programma werd mij mogelijk maken door Bouwgroep Dijkstra Drijsma en Friesland Lease.